Weinig mensen weten dat, maar Matteo en ik, wij kennen elkaar al heel lang. Ja. En ik heb daar... Ja, klopt, want ik heb... Nee, je zegt geld maar. Ja, want ik zie nu dat filmpje, maar eigenlijk heb ik ook een filmpje, eigenlijk moet ik dat zeggen, van u teruggevonden. En ik heb ook aan de redactie gegeven, dus daar gaan we ook eens naar kijken. Jonas heeft ooit een toneelvoorstelling gespeeld. Hij had een groepje samen met Jeff Hoogmartens en Jelle Kleimans. Ja? En hij heeft mij gevraagd om die show te filmen. Om die voorstelling te filmen. Hij is echt alles al geweest. Cameraman, Ja. alles heeft hij gedaan. En ik heb wel kan bijzeggen, Jonas was heel erg fan van mijn schoenen en hij mocht mijn schoenen aandoen in die voorstelling. Dat is waar, hè? Dus ik was heel fier dat Jonas van Geel mijn schoenen aan had. Maar ik heb dus die voorstelling gefilmd en daar zou ik wel eens naar willen kijken. Want we hebben het teruggevonden. Dat is heel, Ja? heel geestig. Ja. Staat klaar. En hoe lang gaan we terug in de tijd? We gaan terug in de tijd toen Jonas in het 6e middelbaar zat. Ik in het 3e middelbaar, dus... Ja, we zijn al heel lang vrienden. Ja. En het staat klaar. Staat het klaar? Oké. Vreselijk. Gevierendeeld. Oh, vreselijk. Gevierendeeld wordt gespeeld door 4 jonge gasten. Jelle Kleimans, Jonas van Geel en Jeff Hoogmartens. Dames en heren, Gevierendeeld. Maar we gaan eerst nog een kijkje nemen achter de schermen. Gaan we eerst naar beneden. Oh, zit geen ringelt. Hallo, ja. Voilà, hier zitten de acteurs. Beneden in de foyer, Jeff Hoogmartens, Jonas van Geel. En hier natuurlijk Jelle Kleimans. Maar dat is lekker, dat is lekker. Het is gewoon met pizza. Maar wat is dan voor mij? Jawel, ik heb besteld. Ja, dat kan toch niet. Hoe was mijn vraagstelling? Wat heb je besteld? Het was een interview, maar... Hij is een ongelooflijk talent. Hè? Dus,